Stilt. De Schoonmaakster heeft hier geen stem. Het echo door de zaal als zijn maze, maar Marina bleef staan, haar vingers trillend op de microfoon die ze net van de directeur had gepakt, terwijl 500 mensen haar aankeken met een mengeling van ongemak en ziekelijke nieuwsgierigheid. Het was donderdag, 1743 uur, toen het leven van Marina de Vries zich splitste in een voor en een na. De grote zaal van het cultureel centrum zat vol voor de jaarlijkse presentatie van de sociale projecten van de stad en zij was er alleen maar om de glazen water van de sprekerstafel te ruimen. Haar donkerblauwe uniform was vochtig van het zweet, niet door de warmte in de ruimte, maar door de vernedering die ze zojuist had ondergaan voor een 500 belangrijke mensen, artsen, advocaten, ondernemers, politici, die haar allemaal aankeken alsof ze een ongewenste vlek was op een dure stof. Wat niemand wist, en zelfs Marina zich tot dat moment niet meer herinnerde, was dat 22 jaar eerder op hetzelfde podium een 17-jarig meisje de eerste prijs had gewonnen in de landelijke spreekwedstrijd met een toespraak over de transformerende kracht van onderwijs. In die tijd was Marina Jansen, haar meisjesnaam, de belofte van de openbare school waar ze studeerde, het meisje waarvan iedereen zei dat ze het ver zou schoppen, dat ze de wereld zou veranderen, met haar woorden. Maar het leven heeft een wrede manier om dromen te herleiden. Een vroeg huwelijk, 3 kinderen achter elkaar, een man die op een dinsdagochtend verdween en alleen een briefje van 2 regels op de keukentafel achterliet, en Marina zag zichzelf veranderd in 2 mensen, de moeder die 16 uur per dag kantoren schoonmaakte om haar gezin te onderhouden, en de vrouw die haar dromen zo diep had begraven, dat ze bijna was vergeten dat ze ooit hadden bestaan. Op dat moment, onder de verblindende lichten van het podium, met de directeur van het centrum die probeerde de microfoon uit haar handen te rukken en het publiek dat deigerende opmerkingen mompelde, ontwaakte er iets in Marina. Het was alsof een deur die al tientallen jaren op slot zat, werd opengebroken door een onverwachte windvlaag. Haar handen stopten met trillen, haar ruggengraat rechtte zich, en toen ze sprak, galmde haar stem door de zaal met een helderheid en kracht die zelfs haar meest fervente critici tot zwijgen bracht. Jullie denken dat ik hier geen stem heb omdat ik jullie vieze glazen schoonmaak, omdat ik de papieren opruim die jullie op de grond gooien van jullie gerealiseerde dromen. Marina's stem sneed door de stilte als een kristallen bel. Nou, ik zal jullie vertellen wat het is om geen stem te hebben. Het is 3 banen werken, zodat je kinderen te eten hebben, terwijl jullie in klimaatgerekkelde zalen theorieën over armoede debatteren. Het is je kinderen horen vragen waarom mama altijd laat thuiskomt van de ouderavonden, omdat ze de zalen aan het schoonmaken is waar andere ouders de glansrijke toekomst van hun kinderen plannen. De directeur van het centrum, de heer Jan de Graaf, een man van 60 jaar die gewend was om elke ruimte waarin hij liep te domineren, stond versteld. Hij had zojuist een medewerker in het openbaar vernederd, in de verwachting dat ze haar hoofd zou laten hangen en terug zou keren naar haar plek van sociale onzichtbaarheid. Hij had niet verwacht dat ze zich voor zijn ogen in een kracht van de natuur zou veranderen. De herinnering bracht Marina terug naar 2001. Ze was 17 jaar oud en stond op hetzelfde podium om de eerste prijs in ontvangst te nemen van de landelijke spreekwedstrijd. Haar toespraak had zelfs de strengste juryleden ontroerd. Ze sprak over hoe onderwijs cycli van armoede kon doorbreken en hele gemeenschappen kon transformeren. Die dag droeg ze een blauwe jurk die haar moeder speciaal voor de gelegenheid had gemaakt door nachtenlang te werken na haar dienst in de textielfabriek. Marina gaat voorkomen. Dit meisje heeft het talent van de woordkunst, had haar docent Nederlands, de heer Pietersen, een man met grijs haar die potentieel zag, waar anderen alleen maar een leerling uit de buitenwijken zagen, gezegd. Hij had haar ingeschreven voor de wedstrijd. Hij had geloofd dat ze gelijkwaardig kon concurreren met leerlingen van particuliere scholen. Hij stond op de eerste rij op die memorabele dag en applaudisseerde staande toen ze de trofee omhoog hield. Maar het leven ging verder.
Op haar 18e werd Marina verliefd op Kees, een knappe jongen vol beloftes die werkte als verkoper in een witgoedwinkel. Op haar 19e was ze zwanger van Julia. Op haar 20ste was ze getrouwd en opnieuw zwanger, deze keer van Pieter. Op haar 22ste kwam Maarten en Marina herinnerde zich de sensatie van het staan op een podium en honderden mensen aan haar lippen hangen niet meer. Kees had de gave om haar klein te laten voelen. Niet met fysiek geweld, maar met dat soort emotionele erosie dat je zelfvertrouwen druppel voor druppel, dag na dag uithaalt. Waarom wil je studeren, Marina? Je hebt hier alles wat je nodig hebt thuis, zei hij altijd als ze de mogelijkheid noemde om terug naar school te gaan. Die ideeën in je hoofd brengen alleen maar problemen voor ons gezin. De dag dat hij wegging was ook de dag dat Marina ontdekte dat hij de spaarrekening had leeggeroofd die ze stiekem had aangelegd met de kleingeld van haar werk als houster. €340 die maandenlang sparen vertegenwoordigde, dromen van misschien ooit een cursus kunnen betalen en vage hoop om te herbouwen wat ze kwijt was. Op die dinsdagochtend vond Marina alleen een briefje op de keukentafel. Het heeft niet gewerkt. Zorg goed voor de kinderen. Kees. 20 jaar huwelijk samengevat in 9 woorden afscheid. Toen begon ze te werken bij het cultureel centrum als schoonmaakster. Ze had een baan nodig die stabiliteit bood, maaltijdchecks en een basisziektekostenverzekering voor haar kinderen. 5 jaar lang veegde ze de gangen van die instelling, maakte ze de toiletten schoon, ruimde ze de zalen op na evenementen, altijd onzichtbaar, altijd stil, altijd slechts aanwezig als een schaduw, die ervoor zorgde dat alles perfect was voor de belangrijke mensen die arriveerden voor hun vergaderingen en lezingen. Maar op dat moment met de microfoon in haar handen en 500 mensen die haar aankeken met een mix van schok en nieuwsgierigheid, voelde Marina iets dat ze meer dan 20 jaar niet had gevoeld, de transformerende kracht van de juiste woorden op het juiste moment. Weten jullie wat ik in 5 jaar tijd heb geleerd door deze gangen schoon te maken? Haar stem werd nog intenser. Ik heb geleerd dat jullie veel praten over sociale inclusie, terwijl jullie de mensen die het mogelijk maken, dat jullie vergaderingen in schone en opgeruimde ruimtes kunnen houden als onzichtbaar behandelen. Jullie debatteren over overheidsbeleid om armoede te bestrijden, maar als een arme vrouw probeert te spreken, zeggen jullie haar de mond te snoeren, omdat ze hier geen stem heeft. Jan de Graaf voelde het koude zweet over zijn voorhoofd lopen. In 30 jaar carrière aan het hoofd van het centrum had hij te maken gehad met politici, zakenlieden, intellectuelen, maar hij had zich nooit zo machteloos gevoeld als op dat moment. Tegenover die vrouw in haar donkerblauwe uniform, die een kracht leek te hebben gevonden, waarvan hij niet wist waar die vandaan kwam. Marina keek het publiek in en zag gezichten die begonnen te veranderen. De aanvankelijke vijandigheid maakte plaats voor iets anders, misschien schuldgevoel, misschien erkenning, misschien gewoon oprechte nieuwsgierigheid om te horen wat ze nog meer te zeggen had. Mijn naam is Marina de Vries. Ik ben 43 jaar oud, heb 3 kinderen en 22 jaar geleden stond ik op ditzelfde podium om de eerste prijs te ontvangen op het landelijke spreekwedstrijd. Ze maakte een pauze, zodat de informatie kon nahalmen in de zaal. Op die dag was ik 17 en geloofde ik dat ik de wereld kon veranderen met mijn woorden. Vandaag maak ik de vloer schoon waar anderen op weg zijn naar hun dromen, maar dat betekent niet dat ik ben vergeten hoe te dromen. Op dat moment zag Marina, op de 5e rij, een bekend gezicht. Haargrijs geworden, rimpels die er 2 decennia geleden niet waren, maar de glimlach was hetzelfde, Petersen, haar oude leraar Nederlands. Hij keek haar aan met tranen in zijn ogen en maakte hetzelfde gebaar als toen ze een tiener was. De duim omhoog, een teken dat ze het goed deed, dat ze moest doorgaan. De aanwezigheid van de leraar zette een cascade van herinneringen in gang.
Marina herinnerde zich de middagen dat ze na schooltijd bleef om spreekvaardigheid te oefenen in het lege klaslokaal, met Petersen op de eerste rij, aantekeningen makend en suggesties gevend. Het woord is een krachtig wapen, Marina, maar alleen in de handen van iemand die het met verantwoordelijkheid kan gebruiken, zei hij vaak. En jij hebt dat talent, laat niemand je dat afnemen. Nu 22 jaar later begreep Marina eindelijk wat hij bedoelde. Woorden waren niet alleen maar geluiden die in een logische volgorde waren georganiseerd. Ze waren bruggen die harten verbond, lantaarns die gewetens verlichten, zaden die diepgaande en blijvende veranderingen konden ontkiemen. Weten jullie wat het belangrijkste sociale project is dat deze stichting kan ontwikkelen? Marina ging verder, haar stem galmde met een autoriteit die zelfs haarzelf verbaasde. Het is erkennen dat elke persoon die hier werkt, ongeacht de functie die hij uitoefent, een verhaal heeft, dromen heeft, iets waardevol heeft bij te dragen. Het is begrijpen dat echte sociale inclusie begint met het zien en waarderen van wie recht voor je staat, niet alleen de statistieken in de mooie rapporten die jullie presenteren. Dan de Graaf beseft dat hij twee kozes had, hij kon erop staan Marina de Monte, snoeren en zijn imago van kleine man, te consolideren in een situatie die uit de hand was gelopen, of hij kon erkennen dat hij getuigs was van iets buiten gewoons en de wijsheid hebben om het te laten gebeuren. Voor het eerst in vele jaren koos hij voor nederigheid. Marina keek hem recht aan en zei, in een toon die vastberadenheid met mededogen vermengde, Jan de Graaf, u kent mij al 5 jaar als de vrouw die elke dinsdag en donderdag uw kamer schoonmaakt. Maar u heeft nooit mijn volledige naam gevraagd, nooit willen weten of ik kinderen had, nooit nieuwsgierigheid getoond naar mijn verhaal. Vandaag probeerde u met de mond te snoeren, omdat u vond dat ik geen recht had om deze microfoon te gebruiken. Maar weet dat ik het werk respecteer dat u hier doet. Ik erken het belang van deze instelling, en daarom geloof ik dat we het beter kunnen doen. De stilte in de zaal was oorverdovend. 500 mensen hielden hun adem in, wachtend om te zien hoe deze situatie zich zou oplossen. Marina voelde het gewicht van het moment, de verantwoordelijkheid om deze unieke kans, die het leven haar had gegeven, niet te verspillen. 5 jaar geleden, toen ik hier begon te werken, was mijn droom simpel, mijn kinderen met waardigheid kunnen onderhouden. Maar door deze gangen schoon te maken, deze zalen op te ruimen, fragmenten van jullie gesprekken over sociale projecten, onderwijs, gemeenschapsontwikkeling te horen, begon er iets in mij te ontwaken. Ik begon mij te herinneren dat ik ooit ook grotere dromen had. Marina sloot even haar ogen en liet de meest waardevolle herinnering van haar jeugd naar boven komen. Het was de dag van de finale van de spreekwedstrijd. Ze was om 5 uur morgens wakker geworden, met vlinders in haar buik van zenuwen. Haar moeder, Rosa, was nog vroeger opgestaan om haar blauwe jurk te strijken en een speciaal ontbijtje voor haar klaar te maken. Mijn dochter gaat het vandaag geweldig doen, had ze gezegd, haar voorhoofd liefdevol kussend. Ik kon niet studeren, maar jij gaat iedereen laten zien dat een meisje uit de buitenwijk ook mooi kan spreken. Op die dag sprak Marina over onderwijs als instrument voor sociale transformatie, maar wat echt de harten van de jury raakte, was de passie waarmee ze haar ideeën verdedigde, de manier waarop ze levendige beelden schetste met woorden, hoe ze mensen het gevoel gaf dat ook zij deel konden uitmaken van de oplossing. Toen ik 17 was, vervolgde Marina, haar ogen openend en de zaal overziend, geloofde ik dat woorden de wereld konden veranderen. Later leerde het leven mij dat de wereld ingewikkelder is dan ik me had voorgesteld. Maar vandaag, op dit moment, heb ik iets belangrijks herontdekt. Woorden veranderen de wereld niet in 1 keer, maar ze kunnen wel 1 persoon tegelijk veranderen. En 1 veranderd persoon kan een gezin veranderen. En veranderd gezin kan een gemeenschap veranderen. En zo verder. Op dat punt deed Marina iets onverwachts. Ze richtte zich rechtstreeks tot de camera,
die het evenement registreerde voor online uitzending en sprak alsof ze met een intieme vriendin sprak. Als je dit thuis bekijkt, misschien op je telefoon of computer, en je herkent jezelf in mijn verhaal, als je ook iemand bent die je dromen heeft begraven, om te overleven, die vergeten is wie je was voordat het leven je in een houtkreet nam, dan wil ik dat je weet dat het nooit te laat is om je stem te herontdekken. Schrijf je alsjeblieft in op het kanaal van dit cultureel centrum, activeer het belletje voor meldingen, want vanaf vandaag gaan we samen werken om te laten zien dat echte transformatie plaatsvindt wanneer echte mensen zich verbinden met doelen die groter zijn dan henzelf. Je staat hier niet alleen in, en jouw verhaal verdient het ook om gehoord te worden. Het gebaar was zo natuurlijk, zo oprecht, dat zelfs de mensen in de zaal zich opgenomen voelden in dat intieme gesprek dat Marina aanhing met de online kijkers. Het was alsof ze een publieke toespraak had omgetoverd tot een persoonlijk gesprek met elke persoon die haar bekeek. Jan de Graaf observeerde alles met een mengeling van bewondering en diepe reflectie over zijn eigen loopbaan. Hij was begonnen bij het cultureel centrum met nobele idealen, oprecht geïnteresseerd in het maken van een verschil in de gemeenschap. Maar door de jaren heen was hij verleid geraakt door de bureaucratie, de protocollen, de veilige afstand die hiërarchieën boden. Wanneer had hij voor het laatst echt een gesprek gevoerd met een medewerker? Wanneer had hij zich voor het laatst oprecht geïnteresseerd in de verhalen van de mensen die naast hem werkten? Marina merkte de verandering in zijn gezichtsuitdrukking op en besloot een brug te slaan. Jan de Graaf, ik weet dat u hier bent komen werken, omdat u geloofde dat u het verschil kon maken. Ik zie dat in uw ogen als u over de projecten van het cultureel centrum praat. Maar misschien is het tijd om ons te herinneren dat de belangrijkste projecten de mensen zijn, en de mensen die het dichtst bij ons staan, zijn degenen die het meest gezien moeten worden. Toen gebeurde er iets dat niemand had verwacht. Jan de Graaf naderde Marina, stak zijn hand uit om haar te begroeten, en zei met een brok in zijn keel: Marina, mijn excuses dat ik u al die jaren niet heb gezien. Mijn excuses dat ik geprobeerd heb u vandaag de mond te snoeren. En dankjewel dat u me herinnert waarom ik hier ben komen werken. De handdruk tussen de twee leidde tot een applaus, dat bescheiden begon in de eerste rij, waar Petersen zat, en zich als een onstuitbare golf door de hele zaal verspreidde. Het was geen protocolair applaus van een zakelijk evenement, maar het soort applaus dat ontstaat wanneer mensen erkennen dat ze iets werkelijk bijzonders hebben meegemaakt. Marina voelde de tranen over haar wangen rollen, maar het waren geen tranen van verdriet of vernedering. Het waren tranen van hereniging met zichzelf, van een herontmoeting met een deel van haar identiteit, dat zo lang had geslapen dat ze bijna geloofde dat het dood was. Er is nog één ding dat ik met jullie wil delen, zei ze wachtend tot het applaus verstommen was. Mijn 3 kinderen kijken deze uitzending thuis. Julia is 24 en werkt als verpleegkundige. Pieter is 22 en zit in zijn laatste jaar van de studie werktuigbouwkunde. Maarten is 20 en studeert pedagogiek. Al die jaren heb ik me zo druk gemaakt om hen te geven wat ik niet had gehad, dat ik vergeten ben om te laten zien wie ik werkelijk was voordat zij bestonden. Marina hield een pauze en keek recht in de camera. Julia, Pieter, Maarten, jullie moeder is niet alleen de vrouw die 5 jaar lang de vloer heeft schoongemaakt om ervoor te zorgen dat jullie hadden wat jullie nodig hadden. Ik ben ook de vrouw die ooit droomde om de wereld te veranderen met woorden, en die vandaag heeft herontdekt dat ze dat nog steeds kan doen. Ik hoop dat jullie niet alleen trots zijn op wat ik voor jullie heb gedaan, maar ook op wie ik vanaf nu kies om te zijn. Het moment was zo ontroerend intiem dat veel mensen in het publiek hun eigen ogen afvegen. Het was onmogelijk om geen emoties te voelen bij die moeder, die door haar eigen stem te vinden, haar kinderen ook een krachtige les leerde over veerkracht, heruitvinding en de moed om opnieuw te beginnen.
Peterson stond op uit de 5e rij en liep naar het podium. Op 72-jarige leeftijd, 10 jaar met pensioen, was hij toevallig naar het evenement gekomen, samen met een oude collega-leraar. Nooit had hij zich voorgesteld dat hij zijn meest briljante ex-leerlingen op deze manier zou herontmoeten. Marina, zei hij, met enige moeite maar met stralende ogen van trots het podium opkomend, herinner je je nog wat ik altijd zei over de kracht van woorden? Dat het woord een krachtig wapen is, maar alleen in de handen van wie het verantwoordelijk kan gebruiken, antwoordde Marina onmiddellijk, alsof het verzen waren die ze in haar jeugd had geleerd. Precies, en vandaag heb je bewezen dat je die les nooit bent vergeten. Meer nog, je hebt laten zien dat de moeilijkste ervaringen in het leven onze gaven niet vernietigen, maar ze verfijnen. De hereniging van lerares en leerlingen op het podium was het meest ontroerende moment van die hele middag. 2 generaties omhelsden elkaar, de ene vertegenwoordigend de wijsheid die zaden plant, de andere de moed die ervoor zorgt dat de zaden ontkiemen, zelfs op dorre grond. Jan de Graaf naderde hen en deed een voorstel dat iedereen verraste. Marina, ik zou je graag een nieuwe positie binnen het cultureel centrum willen aanbieden. We willen een programma opzetten voor de waardering en ontwikkeling van medewerkers, en ik geloof dat jij de ideale persoon bent om dit te coördineren. Je zou de kans krijgen om je ervaring en talent te gebruiken om precies te doen wat je hier vandaag hebt gezegd, mensen zien en waarderen. Marina keek naar Jan de Graaf, daarna naar Peterson, vervolgens naar het publiek, dat haar vol verwachting aankeek, en uiteindelijk naar de camera die alles live uitzond. Ze wist dat haar antwoord op dat moment niet alleen haar toekomst zou bepalen, maar ook het voorbeeld dat ze wilde stellen voor haar kinderen en alle mensen die, net als zij, hun dromen hadden begraven om te overleven. Jan de Graaf, ik accepteer uw voorstel, maar met één voorwaarde. Ik wil dat dit programma wordt ontwikkeld in samenwerking met mensen die in soortgelijke situaties zitten als ik. Ik wil niet de enige stem zijn die spreekt voor wie geen stem heeft. Ik wil een koor van stemmen creëren dat elkaar versterkt. Marina's voorstel leidde tot een nieuw applaus, intenser dan het vorige. Het was duidelijk dat ze een gevoelige snaar had geraakt, de behoefte aan echte representatie, niet alleen symbolische. Op dat moment begreep Marina eindelijk dat haar race geen afwijking van haar oorspronkelijke dromen was geweest, maar een voorbereiding adnok. Toen ze 17 was, wilde ze de wereld veranderen met mooie woorden en goed gestructureerde theorieën. Op haar 43 ontdekte ze dat ze de wereld kon veranderen met waarheden die ze zelf had ervaren, met het gezag van iemand die spreekt vanuit eigen ervaring. Toen het evenement eindigde, werd Marina omringd door tientallen mensen die met haar wilden praten, contacten wilden uitwisselen en meer over haar verhaal wilden weten. Maar het belangrijkste gesprek vond plaats op de parkeerplaats van het cultureel centrum, toen ze thuis belde en de geëmotioneerde stem van Julia aan de andere kant van de lijn hoorde. Mam, we keken alles thuis. Pieter en Maarten heelden als kinderen toen je via de televisie met ons sprak. We hebben altijd geweten dat je speciaal was, maar vandaag heb je het aan de hele wereld laten zien. Die avond kwam Marina thuis en vond haar 3 kinderen in de woonkamer wachten, met een zelfgemaakte chocoladetaart, haar favoriet, en een geïmproviseerd spandoek aan de muur. Gefeliciteerd, mam, omdat je ons hebt geleerd dat het nooit te laat is om te stralen. Terwijl ze de taart aansneed en naar haar kinderen luisterde die vertelden hoe trots ze waren geweest om haar presentatie te zien, reflecteerde Marina op de kronkelijke paden die het leven ons soms dwingt te bewandelen. Misschien moest ze al die jaren van stilte doormaken om het moment te waarderen waarop haar stem eindelijk tevoorschijn kwam. Misschien moest ze de onzichtbaarheid ervaren om het belang te begrijpen van het zien van anderen.
Misschien moest ze verdwalen om zichzelf op een completere en volwassener manier te vinden. 3 maanden later had het door Marina opgerichte programma Stemmen die transformeren al 15 medewerkers van het cultureel centrum geïdentificeerd met buitengewone talenten en verhalen. Er was de beveiligingsbeambte die gedichten schreef, de receptioniste die 4 talen beheerste, de chauffeur die sociale projecten had in de buurt waar hij woonde, de kokin die voedzame recepten ontwikkelde voor kinderen in kwetsbare situaties. Het cultureel centrum was veranderd in een totaal andere omgeving. De hiërarchieën bestonden nog steeds, maar er was nu een cultuur van erkenning en waardering die ervoor zorgde dat iedereen zich gezien en gerespecteerd voelde. Jan de Graaf ontdekte op zijn beurt dat het lijden van mensen veel bevredigender was als je hun verhalen kende en hun mogelijkheden erkende. Marina droeg nooit meer het donkerblauwe uniform. Nu kwam ze naar het cultureel centrum in kleding die haar nieuwe positie weerspiegelde, maar vooral die haar herontdekte zelfvertrouwen weerspiegelde. Maar ze hield eraan vast om elke dag in de kantine met de medewerkers te lunchen, om elke nieuwe persoon die kwam kennis te maken bij naam, om te onthouden dat haar kracht voortkwam uit de verbinding met haar wortels. 1 jaar na die transformerende dag werd Marina uitgenodigd om een toespraak te houden op hetzelfde provinciale spreekwedstrijd waar ze in haar tienerjaren had gewonnen. Deze keer sprak ze niet als een jonge vrouw vol theorieën over sociale transformatie, maar als een vrouw die de complexiteit van het echte leven zelf had meegemaakt en een manier had gevonden om moeilijkheden om te zetten in wijsheid, stiltes in krachtige stemmen, onzichtbaarheid in protagonisme. Het leven zal proberen jullie te overtuigen dat jullie dromen en houdbaarheidsdatum hebben, zei ze tegen de jonge deelnemers aan de wedstrijd. Het zal proberen jullie te laten geloven dat bepaalde kansen zich maar 1 keer voordoen, dat bepaalde deuren voor altijd sluiten. Maar ik ben hier om te zeggen dat dit niet waar is. Onze dromen sterven niet, ze overwinteren. En wanneer de tijd rijp is, wanneer we de nodige volwassenheid en moed hebben ontwikkeld, ontwaken ze sterker dan ooit. Die middag toen Marina na haar presentatie van het podium kwam, naderde een 16-jarig meisje haar met ogen die van emotie schitterden. Mevrouw Marina, ik woon ook in de buitenwijken en mijn moeder werkt als schoonmaakster. Soms ben ik bang dat mijn dromen te groot zijn voor een meisje als ik. Maar nadat ik uw verhaal heb gehoord, begreep ik dat onze dromen niet te groot zijn. Wij voelen ons soms te klein voor onze dromen. Marina omhelsde het meisje en fluisterde in haar oor. Onthoud altijd, je bent niet te klein voor welke droom dan ook. Je bent je gewoon aan het voorbereiden om te groeien tot de hoogte van je dromen. Als zeer van het evenement die dag, keek Marina naar de hemel en bedankte ze alle omstandigheden die haar daarheen hadden gebracht, inclusief de meest pijnlijke. Ze begreep dat haar verhaal niet ging over een vrouw die haar dromen had verloren en ze daarna had teruggevonden, maar over iemand die had ontdekt dat de echte dromen niet die zijn die we ons voorstellen op 17-jarige leeftijd, maar die we bouwen met de wijsheid en ervaring die alleen het leven ons kan geven. Tegenwoordig wordt Marina de Vries nationaal erkend als een van de belangrijkste stemmen in de strijd voor waardering en inclusie van kwetsbare werknemers. Ze heeft al in tientallen steden gesproken, inspireerde de oprichting van soortgelijke programma's in andere instellingen en is een referentiepunt geworden voor duizenden mensen die net als zij lange tijd geloofden dat hun dromen dood waren. Maar als je Marina vraagt wat het belangrijkste moment in haar hele reis was, zal ze niet aarzelen om te antwoorden. Het was die donderdag om 7:40 uur, toen ze met trillende handen en microfoon vasthield en besloot nooit meer toe te laten dat iemand zou zeggen dat ze geen stem had. Het was het moment waarop ze stopte met toestemming vragen om te bestaan en begon de ruimte in te nemen die altijd al haar recht was.
Want soms leert het leven ons dat de grootste daad van moed niet is om nooit te vallen, maar om zo vaak als nodig is op te staan. En dat de ware transformatie niet plaatsvindt wanneer we onze oorspronkelijke dromen bereiken, maar wanneer we nog grotere en betekenisvollere dromen ontdekken dan die we ons ooit hadden kunnen voorstellen.